De optocht in Venray trok maandagmiddag duizenden belangstellenden. Het was voor de bezoekers langs de kant één groot feest. Tientallen kleurrijke uitgedoste groepen, duo's, eenlingen en natuurlijk ook de prinsenwagens kwamen in een langgerekte stoet voorbij. Prins William en zijn adjudanten Don en Twan waren trots op een van de mooiste optochten van de laatste jaren. Zij genoten dan ook met volle teugen. De sfeer zat er goed in. Vanaf de zijlijnen voorzag prins William samen met zijn adjudanten en de Raad van 11 de optocht van commentaar. Ze hebben een prachtige wagen metgenomen. En misschien gedacht wij nog als we nog allemaal niet kunnen springen. Hoe kunt ie? Een pietje. Hey, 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 2, 3, 4. Ook dit jaar werd naar de spot gedreven met de politiek. De bomenkap die in het afgelopen jaar voor veel ophef zorgde, was een terugkomend thema in de optocht. Kappen die boom. Wij moeten die kappen, hè. Moet ik even zeggen? Moet je eens even kijken. 70 euro kost een boom per jaar voor de gemeente. 125 voor een beetje een grote boom. Moet eens kijken wat een schaai dat wij aan een boom hebben. We kunnen toch helemaal niet meer met een rollator. We kunnen niet meer met de kinderen op straat. We kunnen helemaal niks meer. Wij willen toch allemaal gaan chillen met onze homies. En daarom zeggen wij, kappen die boom. Een paar kunstboom er neer en dan zijn we klaar. Kappen die boom. Hè? Dat is het doel. Jullie laten je niet kappen? Nee, helemaal niet. Wij zien helemaal niet te kappen. Helemaal niet. Niet te kappen dit is Sam. Echt niet te kappen. Worden jullie nou ook al gekapt? Ja, en ik ben al heel mooi gekapt. Zie je dat? Ik ben prachtig gekapt. Ik ben helemaal klaar. En zij wordt gekapt. Zie je? Ja. Mooi hè? Ik ben er niet blij mee hoor, dat ik al gekapt ben. Nee? Hoe zou je het graag zien? Ze hebben mij eruit gepikt hier in Venray. Dus helaas, ja. Dus ik doe het er maar mee. Dat hakt erin. Wat het hakt er verschrikkelijk in. Dat is gruwelijk mooi om te doen. Al die kinderen hier die kregen allemaal gehaktballen gedaan. Dat gaat nooit krijgen. Dit is Ike Buster die zijn boom aan het kappen is. Vinden jullie het zonde dat de bomen gekapt worden? Natuurlijk, altijd zonde hè. Kunnen we niks aan doen, hè? Het is gemeente hè. Kun je helemaal niks aan doen? Nee, kunnen wij niks aan doen. Je hebt er wel al flink wat gekapt hè? Och, van te veel hier wel, echt waar, zo'n zund. Ja, namens de gemeente, sorry, maar het staat allemaal in de weg gebeuren, hè. Ik kan er niks aan doen. Maar we doen ons best, we lopen er nooit achter, ja. En we delen zout uit van de buur. Ja, niet vergeten hoor. De burgemeester is aan het omver aan het zagen. Ik ben de laatste knuffelboom van Venray. Een paar nieuwe zaadjes voor de planten weer. Ook andere serieuze onderwerpen, zoals de aanleg van glasvezel in Venray, kwamen met regelmaat terug. Ja, alles wat hier groen is, staat al ingeschreven. En de rest komt naar de carnaval wel. Ja? Heb je er veel voor uitgegeven? Heb je er veel voor uitgegeven? Nee, we hebben er nog niks aan uitgegeven. Een PR-stunt toch? Ja, dit is de PR-stunt. En wil het lukken met het glasvezel? Ja, best. Ja, dan niet helemaal goed, maar in Venray is dat niet zo goed hè. Maar verder gaat het wel. Komt wel goed. Kom je wel vooruit? Nou, amper. We zijn een auto hè. Gaat niet zo snel. Wij zijn nog bij Ziggo hè, dus die gaan nog niet zo snel. Glasvezel gaat veel sneller. Nog steeds geen glasvezel? Helemaal niks. Dan en nooit. Als je een beetje in de toekomst wil kijken naar die bol, dan zie je het gebeuren. Komt helemaal goed. Maar ook andere thema's zoals de WMO. Wat is er nou met de WMO? Nou, WMO geeft niks cadeau. Kijk eens even goed. Kom eens even naar de meneer toe daar. Wat is er met die WMO? Bij de WMO moet de gemeente voor alles regelen. Is nog maar de vraag of dat je wat krijgt. Je moet zelf een aanvraag indienen. Blijf het altijd maar de vraag of dat je een toezegging krijgt of niet. Of dat je een rugzakje weer gevuld krijgt. Of dat je andere mensen iemand schakelen moeten helpen. Samen helpen we elkaar. En zorgen we ervoor dat we allemaal nog goed verder kunnen. En als groep uit Meerselen helpen we ook Venray. Want zo zien wij. We helpen Venray gewoon aan de nieuwe prins. En daar zien wij ook trots op. Alaf!
Het publiek mocht ook weer genieten van de meest kleurrijke praalwagens, die voornamelijk in de dorpen zijn gebouwd. Je kent hem wel, en hier in de kelder trilt van top tot teen. De meesten kijken vreemd naar hun meester dat die alleen. En nooit geen vrienden hem zich in, maar vindt dat geen bezwaar. En hij kijkt uit naar zijn moment, is 3 dagen van het jaar. En de trillen van zijn eindjes, en het stampen met zijn been. Deze vaste love stikt en krijgt nou iedereen. Tik hem aan, de wiek is van nou bedje aan. Tik hem aan, laat hem gaan en doe het mama. Tik hem aan, in de tijd van Allah. We zien totaal goed snel, iedereen het zien een tik. Tik hem aan, tik hem aan, tik hem aan. En goede klein is het er middenin. De mensen lachen, hebben schik en kriegen goeie zin. Toen hij ons ging vertellen wat er nou aan ons markeert. De tik is voor een leven, kriegen nooit meer afgeleerd. En de trillen van zijn eindjes, en het stampen met zijn been. Deze vaste love stikt en krijgt nou iedereen. Tik hem aan. Totaal goed snel, iedereen het zien een tik. Tik hem aan, tik hem aan, tik hem aan. Tik hem aan, tik hem af. Wiekjes van nou petje af. Tik hem aan, tik hem af. Laat hem gaan en doe het mama. Tik hem aan, tik hem af. In de tijd van Allah, we zien totaal goed snel, iedereen het zien een tik. Tik hem aan, tik hem aan, tik hem af. We zien totaal goed snel, iedereen het zien een tik. Tik hem aan, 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 tik hem aan. Maar ook zonder de praalwagens kon het publiek genieten van creatieve acts. Wat is hier aan de hand? Ja, de wethouders die willen de kermis afschaffen, dat willen we niet. Dus daarom doen we dat even in Venray. Ben je klaar ervoor? Helemaal! Helemaal spannend hoor! Echt waar! Het gaat heel hoog! Bezig mooi? Hartstikke bezig mooi! Biestig mooi hè, biestig mooi vandaag. Meer hoef ik niet te zeggen. Dit is het. Rooi, biestig mooi. Mooie carnaval gehad? Prachtige carnaval, absoluut. Wat zien jullie er mooi uit? Wat zijn jullie? Elfjes. Ter ere van wat? Dat we de 11e keer met de optocht meedoen de Venray. Jij blijft achter de geranium zitten. Ja. Helemaal niks aan te doen. Lijkt het nergens op? Nee. Schuiven lekker gaan, niet te geluwen van jongs af gedaan. Laat ons gaan schuiven, laat ons lekker gaan, niet te geluwen van jongs afgedaan. Op Facebook afgesproken, we drinken dus wat in. Meneer, wat is hier aan de hand? De hazen was die gedacht voor de voedselbank. En heb ik voor de hazen heb ik allemaal voedsel meegebracht. Want er is wel een landelijke organisatie geweest voor het eten
En voor de voedselbank dan, maar we hebben aan de Haasweg niet gedacht. Ik dacht, die gaan we ook tekort. Dus jij voorziet ze allemaal van eten? Ja, ik heb nog genoeg voorraad, dus met de optocht is nog lang. De zwarte rat komt eraan. Heb je niet gehuurd? De zwarte rat. Hier is helemaal bier te zien dat. Ja, en in de bier zitten ze al. Hier de weer. En dan jagen we jou naar binnen met het geweer. Jullie zitten op rozen? Ja, kijk eens hier. Prachtig toch? Ja, oh, zalig jongen. Oh, dit is goed. Dat mag niet met een telraam. Dan doe je het met een rekenmachine. Dat is toch goed? En ik kan nog de rekening uit de kop. Hier, Thijs Spekduilen ook. Krijg je uit de kop. Jazeker. Dus je bent niet gezakt? Nou, we hebben geld zat, we geven het eruit. Want het vastlopen loopt echt in de papieren tegenwoordig. Dus ja, dan moeten we mensen maar een beetje helpen hoor. Waarom loopt het in de papieren? Ja, het is allemaal zo duur geworden hè. Munt 2,10 hebben ze munt meteen weer hoger maken. Ja, dat kan toch niet. Ja, hier, dat is vast. Zal ik wel je helpen hier? En ook wel alvast 11 euro. De oudste deelnemers van de optocht zouden wel eens de bewoners van de Puttenweg in IJsselstein kunnen zijn. Dit jaar deden zij voor de 44ste keer mee. 4 keer 11 jaar? Ja, klopt ja. Vandaag, ja. Leuk hè? Wat zijn de hoogtepunten nou van de jaren? Veel lol, het is gek en we doen er altijd mee. Het is keileuk. De leukste onderwerpen uit de afgelopen 44 jaar passeerden de revue. Speciaal voor dit jubileum zijn ook de oud-bewoners opgetrommeld. Ja, prachtig hè. Prachtig, mooi weer hè. Ja, prachtig. Schitterend. Schitterend. Echt prachtig. En de jongens doen het vooraan ook goed hè. Met die kruiwagens hè. Mooi voor het. Nadat jeugdprins Rick II de Venraayse Prinsenwagen heeft gepasseerd, sluit de prins William met zijn adjudanten en Raad van 11 aan om vervolgens samen de rest van de route af te leggen.